We binnen weer rond bij de Chill TikTok Race 2023. Vliende aflevering zeggen je dat Jennifer en Hieke haar een opdracht in Warkum krijgt net helpen. Takkelijke tijd wie een Geiske en Willem net te stoppen. Laten we gauw verder zien. Willem, de best verkeerd erin. Ja, maar ik ben onderwijs. Dus dit gaat al je van de stiert al. Prutser. Wat? Dus de vorige opdracht hebben we dus net hellen. We hebben nog net vastgemaakt krijgen in Worpen. Dus wat we nou doen is, we gaan onderwijs naar Gaas. Gaan wij TikTok opnemen. Gaan we naar Exmara, gaan we TikTok opnemen. Ja, dat is wel de bedoeling natuurlijk. We deze punten erin halen, ja? Nou, laten we maar eens even zien waar die Bij de QR-code. QR-code hingen. Ik heb zin in de Scannen. zomer, man. Ik heb ook zin in de zomer, man. Vitamine D. Is het al zomer, man? Want ik heb zin in de Heb hem. zomer, man. Hey. Ja, hier. Welkom in het mooie stadje Driels. Yeah! Bouw een vlot en sterk het vette voer. Bouw een vlot en sterk het vette voer. Nou, Nee. ik zweer hier al een Nee. Deze QR-code is natuurlijk weer voor een TikTok. Vorig jaar wie we hier echt maar de children. Maar nu ben ik hier met Jennifer. Maar wij zijn nou exact. Ik weet Dat het weten we net. Als het wist, drop het in de comments. We hebben hem. Wat moeten we daar nou weer doen? Wat zo'n papier dit is. Oh. Ja, klopt. Dus doe maar van bouwen. Dus zal ik bouwen en doodvaren? Prima! Ja, ik denk dus inderdaad zou daar lezen. Ja? Dus je. Nou, pas precies. Ik ben bang. Ja, dat mag. Alleen nog 2. Ja, daar gaat het niet van. Ja. Dan gaan wij. Op zoek naar een QR-code. QR-code. Osje. Lantaarnpaal. Scannen. Hier de opdracht. Ze is waar dat we fiets afstellen tot even te voelen. Fiets of sterrentocht echt. Oké. God Neders vlasstijf. God neders vlasstijf. Groot, net positief. Groot, nee, positief. Fiets of en oorlog. Ja, met de fiets. Bij die N zit er net in. Nee. Oké. Eerst meer naar het midden. Ja. Perfect. Gloor, nedets, vlasstief. Groot, net des positief. Ja. Ja, Hij is goedgekeurd. hij is goedgekeurd. 3 punten. Lekker bezig. Lekker bezig. En nou naar de volgende. God, that's flatstief. Toch? Oké. Je rest een pedal. Ik draaf naar de andere kant. Ik ben pissie. Ik ben pissie. Oké, dame. Ja. Oké, dan zo. Wij gaan nou even bons om nog een TikTok op te nemen. Dan staan we weer een beetje klik. Hopen we. Weten we net. Mag je me van u. Tempo. Hij verzinkt haast. Van in de breg. Kom op, guys. Hij is al filmd voor TikTok. Dit gaat heel mooi, hè, guys. Best trouwens, maar touw ik ha? Kijk, komt-ie. Komt-ie, ja? Hoppa. Nou, komt-ie maar. Ja, het hellen. Yes. Zullen we het horen dat je even belly? Laten we eens even belly. Spannend. Oeh. Ah, goeie. Ja, hallo. Ben je al 4? Ja, wij zijn al heel veel. Wij zijn al haast in dokken. Ja. Gimbal. Nou, wij zijn nog haast bij onze vierde opdracht. Ja. Nice. Wij zijn nog bij 4. Wij hebben even skoft, want Wij denken we nemen Ja. even jou voor pauze, want anders rennen we te 4 uit. even lekker drinken, even chillen. Wij gaan ophangen, want ik ben helemaal klaar bij deze houding. Nou, we zullen je in dokken. Ja, nou ja, wij wachten je daar op je, oké? Ja, komt goed. Ja. Hoi. Hoi! Ik hier trouwens nog een idee, hè? Ja, sorry. Die Kimswert die zit voor haast. Dat was heel onreed. We kunnen ze even doen, jongens. Door mijn haastopdracht.
En bij nou met spieren zitten mooi achter elkaar. Ja, best. Dus dan doen we die, dan pakken we die van Kim's wordt net. Nee. Want de cirkels, die staan sowieso achter. Ja, die stikt sowieso achter. Just het dan alles, dat Ja. ze dik ontliegen bent. Ja, ze ziet Nick nog in de auto en wij zijn gewoon lekker in ons chill nemen, rustig gewoon drinken. Dus dat jouwt ik gewoon op wat voor stressniveau zij zitten en hoe relaxed wij Ja. deze opdrachtjes stuggen. Team no stress nou. Nee, ik denk even maar weer, hè. Hoppa, we gaan Rustig weer. gewoon. Nou, Gijske, stress liep het wel wat tatten van bij de orde teams. Want zaten jaren binnen ze vol vertrouwen haar een strategie onder terugnemen. Maar binnen ze kleer van wat haar een te wachten is. Je lijkt beter op. Het slotje met chill logo en mooi zie je de hier.